maken met de hand. En daar snapte ik helemaal niks van. Klompen maken met de hand terwijl je machines hebt. Ik vond dat verleden tijd. Juist hij voorspelde toen dat klompen maken met de hand toekomst zou worden. Ik dacht bij mezelf. Nou breekt mijn klomp. Hoe kan dat nou? Handwerk in het jaar 2000 toekomst. Maar toch heeft hij gelijk gekregen. Ik heb van hem geleerd hoe je met handgereedschap klompen kan maken. En we leven nu wel in het jaar 2010. En mag ik toch nu hardop zeggen in het tijdperk van het internet. Nee, het zoeks wordt altijd tegen je gezegd. Op internet kun je het vinden. Om die reden krijgen we zoveel aanvragen binnen dat je vaak voor het uitkiezen hebt waar je naartoe gaat. Heel veel plaatsen in Nederland al eens een keer een demonstratie klompen maken gegeven. Maar de laatste jaren nog alles over de grens. Een van de leukste opdrachten was door het ministerie van Defensie om voor 12 dagen mee te gaan naar Amerika. Om op het hoofdkwartier van de NAVO in Virginia, een plaatsje Noordvolk, ons land te vertegenwoordigen als klompenmaker. En voor onder ons, of sommigen onder ons, is het eigenlijk toch wel te zot voor woorden. Maar eerlijkheidshalve moet ik wel bekennen, hebben wij die opdrachten niet. U als bezoeker die niet in de klompenmakerij ook weinig kunt bestaan. Want enkel de klompjes die gemaakt en verkoopt is niet belonend genoeg om de gezin en zijn accommodatie van te onderhouden. Bij elkaar opgeteld is het juist heel leuk en heel goed om te doen. Tussen haakjes, toen ik in de States liep op mijn klompjes, dacht ik bij mezelf van, dit is pas vet cool. Maar elke dag hebben we een ander gezelschapje vandaag. Een gezelschapje van de keren laten staan. Vanmiddag heb ik hier een opa en oma, wat 40 jaar getrouwd is, hebben heel gezellig samen zijn. En dan, woensdagmiddag, is meestal gewijd aan kinderfeestjes. Die achter zijn tafel staat vanmiddag helemaal vol met verf, potten en kwasten. In kindertaal breng ik het verhaaltje en ze mogen hun eigen klompen schilderen. Morgen, een gezelschap van de zonnebloem, staan er heel veel.